Dit zijn beelden van NS-treinen tijdens de vastelovend afgelopen weekend. En zoals je kan zien waren veel wagons besmeurd met drank, confetti en overig afval. En dat komt onder andere omdat steeds meer mensen de trein naar het zuiden hebben genomen. Zo blijkt uit de cijfers van de NS. Vooral in Maastricht en Sittard werden de treinstations opvallend veel bezocht. In Maastricht was er vooral op carnavalszaterdag een stijging te zien. Daar werd zo'n 3500 keer in en uit gecheckt. Een stijging van zo'n 10% ten opzichte van vorig jaar. In Sittard, Heerlen en Roermond was vastelovenszondag opvallend druk. Zo hebben in Sittard 3000 vastelovensvierders de trein gepakt. Dat is een stijging van 10%. In Heerlen hebben bijna 1000 reizigers de trein genomen, een stijging van 5%. En ook in Roermond was er een stijging van 5% te zien. Daar hadden ruim 3000 reizigers in en uit gecheckt. De vele treinreizigers tijdens de vastelovend hebben overigens ook een nadelig effect. Volgens de schoonmakers worden er steeds vaker confettibussen in de trein afgeschoten en er is zelfs iemand geweest die een brandblusser heeft leeggespoten in een wagon. Voor het schoonmaken van alle treinstellen in Zuid-Nederland heeft de NS afgelopen dagen zo'n 250 extra schoonmakers ingezet.